Deze week in Lembourgeois, bijzondere landschapsexpositie bij Schunk Heerlen en moestuin van restaurant One in Roermond, basis voor groene Michelinster. Ook bij Schunk mogen ze weer, het Heerlense huis voor kunst en cultuur. Ze openen met een bijzondere expositie van tuinontwerper Piet Oudolf. En dat is niet de eerste de beste. De expositie Landscape Works koppelt het werk van de internationaal bekende tuinontwerper Piet Oudolf aan dat van Lola Landschapsarchitecten. Doet u vaak dit soort exposities, of in ieder geval dat u ook gevraagd wordt om te exposeren? Ja, het is wel gebeurd, maar ja, op zich op deze schaal vanuit een cultuurcentrum niet. Nee, heb ik nog niet gedaan. En u bent destijds gevraagd door Jo Koenen om ook bij IBA de lesje deed. Maar daar ben ik meer adviserend met Peter Veenstra van Lola. Om daar aan mee te werken. Daar zit ik nog steeds bij. Maar u gaat daar niet een heel ontwerp zelf maken? Nou, dat doen zij. Zij zijn landschapsarchitecten die de grote schaal, het grote masterplan maken. En ik werk op sommige details mee. Ja. En op zich, hoe kijkt u daar tegenaan, tegen zo'n heel IBA-project? Want ze willen deze regio steeds meer vergroenen. Dat is toch nodig? Als ze het maar goed doen, zeg ik. Ja. Geld uitgeven, vind ik. Ja. U bent vooral iemand die heel veel variaties heeft in groen, van hoog tot laag en de seizoenen en noem het maar op. Dat is dus totaal iets anders dan dat hele strakke wat je heel vaak ziet bij mensen. Hè? Ja, dat is meer het conventionele, traditionele, het meer formele tuinieren met buxushaagjes en dat soort dingen. Nee. Daar bent u niet van? Nee. Ja. Ik wil niet zeggen als het mooi gedaan is dat ik het niet leuk vind, maar ik doe het zelf niet, laat ik het zo zeggen. Er is mede ook door corona wel weer opnieuw aandacht voor groen. Ook particuliere mensen hè, die toch weer wat meer aandacht zijn gaan schenken aan tuinen en noem maar op. En veel jonge mensen, jonge huishoudens tussen de 25 en 45 jaar, dat is de grootste groengroep die er is op het ogenblik. In de stad moeten we genoeg ruimte tussen de gebouwen laten vergroenen. Hè? Dat mensen kunnen recreëren, dat ze daar gezellig kunnen wandelen of zijn of met elkaar zijn, dat is één ding. Dan heb je wat meer parken, hortussen, waar je die beplanting wat meer laat zien. Ook belangrijk dat mensen weten dat het niet alleen maar gras is met een paar bomen, maar dat er ook nog andere dingen bestaan in tuinen. Meer variatie. Meer variatie, dat zijn allemaal aparte dingen. En dat is wat we dus proberen. Je kunt wel zeggen, we gaan de stad uitbreiden naar de buitenkant, maar ik vind dat je in die nieuwbouw zie je ook steeds meer grote groene ruimtes. Dus daar houden architecten volgens mij wel rekening mee tegenwoordig. En ook in de stadcentra, zoals nu ook in Heerlen. Ja, ze gaan wel. Ik bedoel, iedereen is er zich van bewust dat ze wat moeten doen, want anders krijg je een standje. Ja, ik stel me zo voor dat u een prettig gevoel moet hebben dat u eindelijk weer eens naar een expositie kunt in een cultuurhuis. Want jarenlang kwam daar niks van terecht. Nee, zeker. En er is een hoop uitgesteld. En ik denk dat ik met heel veel anderen zeg van, eindelijk kan het weer. Sinds vorig weekend. Maar ik was vanmorgen in Bonnefante. Ook fantastische tentoonstelling weer. Even bij Mares geweest. Ook heel fijn in Maastricht. Ja, en nu deze prachtige tentoonstelling in Schunk. Ja, dat maakt van mij een heel gelukkig mens vandaag. Want in uw functie zijn veel weekenden bezet, denk ik. Maar het afgelopen jaar was u onverwacht veel thuis, vermoedelijk. Veel thuis. Wel aan het werk, want er moest wel gewerkt worden aan steunpakketten. Contact houden met de sector was heel belangrijk. Kijken wat er nodig was.
Maar heel fijn dat ik nu gewoon de mensen weer kan treffen in het theater, in het museum. En dat we kunnen laten zien hoe fantastisch die culturele sector in Nederland is. Hoe ziet u deze expositie? Hoe ervaart u die? Nou, wat deze expositie heel goed laat zien, hoe we als Nederland ook heel goed zijn om ontwerp, creativiteit en het landschap samen te laten gaan. En dat is eigenlijk wat we in Nederland al eeuwen doen en dat maakt ook ons land zo mooi. Dat zou ik hier eigenlijk in Limburg niet uit hoeven te leggen, want het is wel de provincie waar men een heel mooi landschap heeft. En wat we natuurlijk allemaal het afgelopen jaar hebben ervaren is, we hebben die ruimte om ons heen nodig. En dan is het wel zo fijn als die ongelooflijk mooi is, met zorg is ingericht. En dat, ja, wie kan dat beter dan Piet Oudolf? Ten slotte, hebt u zelf ook groene vingers? Nou, een beetje. Ik probeer een beetje te tuinieren, maar dat is echt het betere amateurwerk. En het is niet altijd even geslaagd. Maar ik geloof dat ik komende week de eerste groente uit eigen tuin ga eten. Smakelijk. Dankjewel. De moestuin van sterrenrestaurant One in Roermond groeit en bloeit. Die vormt de basis voor de groene ster die Michelin hier dit voorjaar uitdeelde. Ja, 7 jaar geleden zijn we mee begonnen en aan het begin konijnen, water wat niet afliep, alles ging mis wat er mis kon gaan. Ja. En toen kwamen we erachter dat we op zich wel goed kunnen koken, maar tuinieren nog een vak apart is. De keuken en de bediening, hè, want bijvoorbeeld ook de tafeldecoraties die hadden we ook uit eigen tuin. Die komen alles zelf oogsten. Ja, ja. Dus in de keuken heeft iedereen zijn eigen kantje. Hè. De ene is van de voorgerecht, de andere van de dessert. En die komen dan allemaal hun eigen oogst voor de dag 's ochtends halen, wat ze 's avonds nodig hebben voor de gerechten. En de bediening, cocktailgarnituren en tafeldecoraties en bloemetjes voor buiten. Ja. Dus dat wordt allemaal uit de tuin gehaald. We kijken eigenlijk hier wat er op het menu kan. En als iets, zeg maar als je courgettes heel veel hebt, nou, dan moet je een item in het menu maken waar je wat meer volume gebruikt. Heb je iets wat heel weinig is, nou, dan moet je het waarschijnlijk in een menu maken. Is je kaart sowieso dan sinds 7 jaar of de afgelopen jaren groener geworden? Dat je zegt ik wil meer met groenten werken? Omdat je, ja, ook. En dat is een proces. Hè. Dat is, toen we die tuin begonnen was dat iets wat we graag wilden, maar we van voelden oké, dat zou heel tof zijn. Het idee is heel simpel. Hè. Je kweekt iets of je oogst iets en dat ga je gebruiken. Alleen de praktijk blijkt ietsje ingewikkelder. Ja. En daar zijn we op aan gaan passen. En ja, eigenlijk willen we gewoon alles serveren wat in de moestuin staat. Het is ook niet alleen de groene ster en de tuin, maar ja, we moeten met z'n allen nadenken over wat we doen. Hè? En daar zijn we bij Restaurant One gewoon mee bezig.